Lotria. Dag dames en heren, van harte welkom weer bij Lotria TV. Het programma wat de gezelligheid terugbrengt. En wat bleek, we hebben heel leuke reacties gekregen op het vorige vastelavondsprogramma. Over terug zijn gegaan in de tijd, in zwart-wit, polygoon profiel die het nooit zo... Nee, noem het maar op allemaal. Als ik door de stad liep, dan waren toch lui die me erop aansproken en zeiden: Frans, dat is leuk, heb ze daar niet meer van? En ik ben eens gaan rondneuzen op het internet wat er nog te vinden is en ik kwam terecht bij de staarzittingen. De staarzittingen werd wel in de 70er jaren van de vorige eeuw, 80er jaren, dat was een begrip in Maastricht. Dat waren tempelierszittingen in het staargebouw. Begonnen met één zitting op een zaterdagavond. Binnen een paar jaar uitgegroeid tot 2 weekenden, samen 6 carnavalszittingen. En gans Maastricht, gans Zuid-Limburg kwam daar optreden en gans Maastricht ging er naartoe. Maar wie het zo gaat, in de vaart der volkeren vond men tot het staargebouw afgebroken moest worden en weg waren de staarzittingen. Er is er van alles gebeurd, maar het kwam niet echt van de grond. Totdat iemand op een idee kwam van Café de Zuideninval. En Café de Zuideninval, dat wordt aanvankelijk gehouden in de Sphinxhal op de Bosstraat. Daar wordt, ja, Café de Zuideninval van alles en nog. Ja. Die binnen gewoon moiteren en gaan zeuken. En zorg dat het nu in de platte zaal wordt gehouden. Ik heb allerlei beelden bij elkaar gezocht, achterin geplakt. Wat heb ik niet gedaan? Ik heb niet het gans programma met alle die artiesten, want dat geloof je wel. Maar alles wat ze een beetje eromheen gaat. Dan moest ze kaarten verkopen. Wie komt ze aan die kaarten? Wie gaat dat in zijn werk? Wat is een beetje de indeling ervan? En vooral, wat is de gezelligheid ervan? Hij ging voor aan de gang met een klein reportage, dus maar heel kort over Café de Zuideninval. Dag over. Frank en vrij. Ja, dames en heren, we beginnen met Guy Banier van de Tempeliers. Heer, leg eens uit, wat is Café de Zuideninval? Voor wie is het bedoeld? Wie zitten in elkaar? Luister maar eens even, hij is voor u Guy Banier. Vanmiddag zit hij een hele hoop lui, een klein 600 lui van de stichting Traject, de Get Ouderen, om het zo maar te zeggen, die een geweldige chique carnavalsmiddag aangeboden kregen in Café de Zuideninval. Daar vallen allerlei lui bij binnen, artiesten, die gaat komen drinken, die gaat komen zingen, maar het thema van deze middag is Lang leven de leefde. En wat ze dan krijgen is, lui willen kaarten kopen, lui spitsen zich erop om er naartoe te gaan. En vervolgen heel eventjes met de camera 2 oude damsjes die zich afvragen op welke manier wie kunnen weer aan kaarten komen. Loop eens even met. Zullen we misschien kaarten kunnen kopen daarvoor? Dan kunnen we precies geloerd. Ik heb geen cent lustig, wil ik zie nog, ja? Zeg, ik zou met dat gekozen tegen. Maar je hoort een cent hebben, kan je dat niet precies doen? Ja, ik ben nu aan bijbeunen als Conchita Woert aan het zeggen. Oh, Woers, hey, pak de je aanmelding, ja, fijn, dank je. Nee, goed. Verregelen, ik bel Henk wel, we verregelen maar een keertje. Misschien kunnen we nog Henk de Jong. Ja, er is toch nog iemand wat dat kan regelen, of niet? Ja, die aan, ik kom niet op een naam. Melissa. Zoek je niet vast? Daar heb ze haar. Peetjes, dag samen. Zal ik maar even helpen? Wat leuk. Zo gaat drinken. Heel lekker, Kom mee, ja, maar een klein ja, dat moet niet te veel zien. Nee. Ik ben niet content. Maar wat je eigenlijk moet vertellen, je gaat over Café de Zuideninval, moet je een kaarten kunnen kopen. Ja. Kaartverkoop op de bekende adressen. De kaartverkoop op de bekende adressen en een van die adressen dat was in Wiek, het sigarenmagazijn van Wim Otte. En wie dat daar rond toe ging, loer maar eens wie dat rond toe ging.
voor die kaarten. Van de Zuid-Inval. Oh, dat komt binnen. Hier Otte, ik zie de laatste kaarten van de Zuid-Inval. Gewoon bestellen. Ik heb al zoveel leuk gehad aan de telefoon die je kaarten wilt hebben. Helemaal leuk heb ik aan de kaart. Zie je de laatste? De laatste. Oh, gelukkig, want ik word hartstikke gek. Foei, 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 wat een aanbras. Met die kaarten van de Zuid-Inval. Ja, dames en heren, dan beginnen we natuurlijk met een entree van onze prins van dat jaar. Begeleid door sigarenregiment, de kachelpiepers. En dan hadden Iertse artiesten, dat is een Bijls. Dan springen we de vleesmachines rond zingen. En dan hebben we het over Eddie Wally. Alleen, veel hebben we natuurlijk daarin, die bijna beter kent, Monsieur Maurice. Daarna zien we wie de prins is om dansen met een van de gasten. En daarna huurt je het liedje van Café de Zuid-Inval. En dan heb je een beetje een idee, als je dat gezien hebt, wie dat programma in elkaar steekt. Hartstikke chic. En dat was een goed publiek en dat was chic om te doen en dat was geweldig. En de finale was top. En met de vastelavond hopen voor u weer tegen te komen. Dank u wel. Goed toes! Ja, dames en heren, en dat was weer voor deze keer in ons programma Frank en Vrij. Laten we u even het zien over Café de Zuid-Inval. De opvolger van de staarzittingen, de tempelzittingen in het Staargebouw in vroeger jaren. Dit jaar 2022 helaas geen Café de Zuid-Inval, maar ik hoop volgend jaar weer wel. Oh, en ik wil nog een extra woord van dank zeggen, je ziet ze dadelijk ook in de aftiteling, aan alle die lui die hun filmpjes beschikbaar hebben gesteld om u nog even van te laten genieten. Wat mij betreft, heel geëerd tot de volgende keer en denk erom, Allo 3 TV brengt de gezelligheid terug. Hoi!